Hey, eruit! Als ik jullie te pakken krijg. Daar! Ik denk dat hij weg is. Moet je dit eens zien? Lees, mevrouw leeft bij mij helaas. Hugo, van de Loonse Duinen. Beschouwd kondig aan. Hedenmiddag wordt er weer een bokkenrijder gehangen. Gij zijt gewaarschuwd, gemaskerde boeven. Vroeg of laat eindigt u allemaal aan de val. Ik ga niet meer naar huis. Je kan toch ook bij ons komen werken? In de herberg. Ja. Dan verdien je toch geen droge brood mee. Nou, mijn vader zegt dat ze anders altijd wil drinken. Moet die zien. Meneer een ducaat. In de mijn is nog werk genoeg. Minstens een jaar van werken. Daar kun je voor gehangen worden. We geven het terug. Teruggeven? Ben je gek? Schiet weg! Goed werk, jochie. Hoe heet jij? Hugo. Zou jij het vak echt willen leren? Vak. De bokkenrijders. Lodewijk! Hugo.
Hugo. Ik heb toch besloten naar huis te gaan. Heb je nog iets verkocht vandaag? Nee. Kijk maar als ik tegen je praat. Wees niet zo streng voor die jongen. Het is toch maar een kind. Straffe hand heeft die jongen nodig. Zo kwam ik bij de gruwelijke roversbende der bokkenrijders, genoemd naar de oude legende van luchtgeesten. Gezeten op vurige bokken maakten zij ganse Rabans land onveilig. Na een paar jaar word ik tot de beste en beruchtste der bokkenrijders. Stellen jullie mij diep teleur. Kom op, Hugo. Ik heb je opgenomen als ware je mijn eigen zoon. En zeker van jullie meer verwacht. Ik zag net een vrouw in een blauw kleed. Een blauw kleed in wit licht. En een vrouw die kon zweven. Ik zag een vrouw die kon zweven en ze stond in een wit licht. Waarom luister je? Ah!
Hugo. Ik ben het. Matthijs. Heb je spijt? Als jij uit je dop had gekeken, had hij nu nog geleefd. Jij wordt nooit leider. Nooit! Loop naar de duivel, Lodewijk. Dan neem ik jou wel mee. Genoeg! Plaats in moeten nemen. Degene die het eerst voldoende zilver brengt om een bok van te gieten, wordt mijn opvolger. Ik zal maar opschieten, Lodewijk.
ontheiligt het huis van de Heilige Vader. Gij zult niet stelen. Draag niets van hier over het Heilige Kruis. Dat is de grens. Kom tot inkeer. Over die grens betekent het zilver eeuwige verdoemenis. Ja, bezit is een zonde. Verbannen in uw eigen huis zult u nooit meer vrede vinden. Alleen een edel mens met het reine geweten van een pasgeborene heeft de kracht om de band te breken en uw leven terug te schenken. Maar tot dan berooft het zilver u ervan. Hugo. Jou neer, mijn jongen. De wereld als een dolle om me heen. Ik ben bang. Ik ben alleen. Ik ben vervloekt. Wanneer iemand met een rein geweten mijn woonsteden betreedt, zal het eindigen. Alleen dan word ik bevrijd van deze eeuwigdurende nachtmerrie. Eeuwigdurende nachtmerrie. Heer, Heer, genade. Heb ik nog niet genoeg geboet? Kijk hier. Zilveren bok. Het ding is goud waard. Gij zult niet stelen, sterveling. Nooit zal dat goed gedijen. Blijf eerzaam en vermijd altijd op Hugo's bok